Goedemiddag en welkom bij Joet. Jonge homo's door op squal net uit de kosten komen. Dat nog blikken uit onderzoek. En daarom komt antidiscriminatiebureau Toomba maar in Sanjem de veiligheidstest op squal. Zo kunnen je zien hoe veilig het is voor leerlingen om voor haar seksuele gevoelens uit te komen. Want er gebeuren nou slimme dingen. Nou, bijvoorbeeld dat als een homo-jongere uit de kast komt, dat er overgeroddeld wordt, dat iemand uitgesloten wordt, dat diegene merkt dat er achter zijn rug of achter haar rug om erover gesproken wordt. Ja, dat kan van alles zijn. Het kan zelfs fysiek geweld zijn. De ondernemers in Balk binnen verdeeld. Moeten de auto's nog wol of net in de winkelstritten komen kennen. De proef om op vreedsneun en snijden van Zwinderen stritten aan te sluiten maar beweegbare pjellen is aanroen. Joen worden de eerste resultaten van een enquête onder de ondernemers presenteerd. En die binnen verdeeld. Het is daardoor wel gezelliger, vind ik. De mensen kunnen lekker rustig op straat wandelen. Je kan gezellig winkelen. Wat wij zelf ondervinden is dat er gewoon bijna geen mensen meer zijn. Je kunt hier echt een kogel door de straat afschieten, van voor naar achter en er zal niemand raken. De gemeente hoopt dat er meer toeristen komen als de winkelstritten in de Simmer autovrij is. De nationale politie wordt uitgesteld. Burgemeester Vet Kronen van Ljouwen, de korpsbeheerder, is hier blied mooi. Er zitten nog te volle toekeltjem aan. Op 1 januari zou de nationale politie invierd worden. Minister Ivo Opstelten van Veiligheid en Justitie wordt dan de baas. Dat is net het enige dat verandert. Nu zijn er nog 26 korpsen, maar alle jaar een eigen korpschef. Dat verdwijnt. Er komen 10 regionale korpsen voor in plak. Friesland zal dan mooi Greenslaan en Drenthe de eenheid Noord-Nederland worden. Het grote gevecht is natuurlijk, en de discussie in de Kamer, van wie wordt nu de baas over de politie? De minister, nou dan gaat er heel veel centralistisch gebeuren. Of de lokale burgemeester, die weet met zijn mensen, met de lokale politie, hier moeten we ingrijpen, hier moeten we actief zijn. Dus mijn punt blijft voldoende capaciteit voor de lokale burgemeester en zeggenschap. Ik de Tweede Kamer deelt de kritiek. Er is nog te volle onduidelijk. Minister Opstelten verwachtte dat heel wat 2012 de nationale politie wel invierd worden kan. De Orca-coalitie had onjefte dienst in het dolfinarium in Huddewiek vanwege beestenmishandeling. Ze zeggen dat het park de zoens van Orca Morgan in gevaar brengt. Morgan zit nu 15 maanden alleenig in een te lietse tank. Ze kan dan net zwemmen, jagen en watchen. En hierlien is Orca Morgan uit de Waadzee hellen. In Huddewiek wordt het beest verzwargen. De coalitie wil dat de orca weer omzet wordt in de natuur. Er komt mogelijk een extra tijdelijke stuurmast in het noorden. Die moet de stuurmast in Assen helpen, maar de ontvangst van radio- en televisiestuurders. De tijdelijke mast in Assen is pleets naar de brand van heel juli in de grote stuurmast in Hoge Smilde. De ontvangst van de stuurders is nog lang net overal optimaal. Het vak van restauratietimmerman driegen in Friesland nu te sterren. Maar de komst van nog een jonge timmerman moet dit ambacht redden worden. Dankzij een speciaal leerproject van ROC Friese Poort. Meer dan een jaar leerde Douwe Tolsma van master timmerman Gosse Damstra hoe je het interieur van oude gebouwen restaureren matte. Een ambacht dat je net in de squalbanken leren kennen. Maar een eerste lichting van een nieuwe restauratietimmerman liek het oude ambacht redden, toch is dat net het geval. De jongeren hebben een grote belangstelling ervoor. Het is helaas zo dat de bouw op dit moment gewoon er net goed voor staat. Dus heel veel werk is er op dit moment net. Er is eigenlijk te weinig geld voor. Ja. 2 medewerkers van sociale werkverzending Caparis binnen als proef om het werk van de gemeente Eerstellingwerf. Ze doen putjes die het oors lissen blauwen, liek als onderhoud en het skimmatchen van kunstwerken. Het gaat om het pilotproject Caparis Direct, eerst in 5 dorpen. Zo werd Joet in Jesterwoude uiteenzet maar het tuig vrijhouden van deze trap. De dorpsbelangen van de 5 dorpen haar werd bij het regulier onderhoud geen gelegenheid van wie. Al die opdrachten van de plaatselijk belang, van die dorpen die dus nu meedoen, dat gaat naar kantoor toe en daar filteren ze het weer. Ze zeggen nou, dit wordt meegenomen in het regulier werk. En dan zeggen dit is een klusje, dit kunnen die mannen mooi doen. En dit jaar wordt Caparis Direct evalueerd. Als Eltsen niet tevreden is, zal Caparis ook voor andere gemeentes of voor bedrijven aan het werk. En we betalen de waarsverwachting. Joen vannacht kan het stevig regenen. De temperatuur is vannacht een graad of 10,5 en de wind komt uit het noordwesten en neemt al in kracht. En meneer, eerst nog rein, middags wordt het droog en kan de zinnen erbij komen. Het is morgen maximaal 14 graden.
En dit weer het in het kwad. Dadelijks Heer en het NNO. En Joet er weer om 6 uur. Nog een mooie dag verder.